3,5 uur over gedaan. En ik ben nu even lekker met de hondjes op het strand. Dus die beelden zullen jullie dadelijk voorbij zien komen. En wij gaan er een lekker weekendje van maken met 3 andere vriendinnen. En ja, ik heb dan de hondjes lekker bij. Dus veel plezier. Super hard op het strand. Ik ben rond een uur of 7 opgestaan vandaag. En ik was lekker op tijd met de hondjes op het strand. Dus het was super rustig. We hebben een dik uurtje gelopen. Vervolgens lekker ontbeten met iedereen samen. En toen zijn we naar het natuurgebied gegaan. Super mooie wandeling gemaakt. Daarvan gaan jullie beelden zo meteen lekker zien. En toen naar huis om even te lunchen. Toen was het tijd om zonder de hondjes op pad te gaan.
Wij zijn even bij een pony wezen kijken. Vervolgens naar een schapenboerderij. Om even naar de lammetjes te kijken. En we konden daar ook even kijken hoe de boer met zijn honden de schapen deed drijven. En dat vind ik natuurlijk altijd mega interessant. En daarna zijn we nog naar opvang gegaan voor zeehonden, etc. En dat was ook interessant. En toen zijn we nog heel even het dorp in gegaan. En nu even een rondje met de hondjes. En vanavond is het tijd om lekker te gaan uit eten met z'n allen. Dus ik loop nu nog even een blokje om met de hondjes. En dan kunnen wij dadelijk lekker op ons gemakje gaan eten. Dus al met al een super geslaagde tweede dag. Geniet van de beelden. Lekker het genieten, meid. Ja. Zeker. Omdat ik 1-2 keer op Texel ben. Het is dag 3 op Texel en ik ben alweer vroeg uit de veren.
om met de hondjes naar het strand te gaan. Ik ben om 6:30 opgestaan. 6:15 liepen we richting het strand. De hondjes hebben al super fijn kunnen rennen. En ik loop nu terug om te gaan ontbijten met z'n allen. En daarna zullen we opnieuw gaan wandelen. En dan gaan de hondjes ook weer lekker mee. Dus dat is een beetje de planning voor vandaag. En daarna kijken we even. We gaan rond 6:00 eten. En dan pakken we daarna de boot terug naar het vasteland. Ja, leuk! Ik denk dat ons dat heel goed staat. Nee? Oh, Michel, vond het zo leuk? Ja,